Kom binnen. Mijn naam is Remco Leufkens, ik ben 36 jaar, kom uit Voerendaal en ben vrijwilliger bij Limburgs Mooiste vanuit de vereniging Volleybalclub Voerendaal en de carnavalsvereniging Noginnen. Ik ben dit jaar al 13 jaar vrijwilliger bij Limburgs Mooiste en doe daar verschillende werkzaamheden. In de aanloop naar het evenement toe help ik mee met het opbouwen van het terrein, het plaatsen van banners bijvoorbeeld. En op de evenementendag zelf dan sta ik bij de finishbar en dan deel ik met een groep vrijwilligers een pilsje of een ander drankje uit aan de deelnemers die meedoen. Dat is een superleuke dag. Er zijn super veel leuke momenten die je meemaakt, maar een van de dingen die mij bij is gebleven is, wij blijven bij de finish staan totdat de laatste deelnemer binnen is. En er zijn ook mensen bij die hebben gewoon heel veel pech onderweg. Het was slecht weer, iemand had 6 keer pech gehad en kwam om 9 uur 's avonds pas binnen. Ja, dan staan wij daar klaar om die persoon op te vangen. En dat is gewoon, super leuk. Mensen zijn daar echt dankbaar voor. En daarnaast bijvoorbeeld je hebt hele jonge deelnemers en hele oude deelnemers. Je hebt deelnemers die je nog niet eens een biertje mag geven omdat ze te jong zijn. Maar vorig jaar heeft ook iemand meegedaan van 93 jaar en dat is gewoon super leuk om te zien. Hopelijk tot dan.